Ik heb een stuk of 8 platen op de planken liggen. Er moet binnenkort een nieuwe single uitgekozen worden. Daar zijn we nu aan het over brainstormen. Want ja, het is wel heel erg belangrijk welke platen we natuurlijk gaan doen. Want ja, de lat ligt op een bepaalde hoogte en die kan niet omlaag. Die kan alleen nog maar omhoog. En ja, die 8 tracks zijn natuurlijk ook voor mijn nieuwe album wat eraan gaat komen. Ergens tussen november en april, we houden het ruim. We gaan geen einddatum maken, dus dat gaat alleen maar ten koste van een album. Ik wil gewoon een heel goed album neerzetten. Beter dan die andere 4. En ja, de nieuwe single komt er binnenkort aan, maar ik kan nog niet zeggen hoe die heet. Je had natuurlijk het liedje Hele Ho en Als ik haar zie en Later Zon in je hart. Ja, dat zijn toch wel, ja, dat zijn de afgelopen jaren in de Nederlandse scene toch wel evergreens geworden. Ja, daar ben ik toch wel erg trots op. Ja. In een nieuw jasje. Zou kunnen, maar ik denk dat we eerst even nog in zijn vooruit moeten. En we zouden altijd nog een medley kunnen maken van die toppertjes. En ik laat ze altijd nog voorbij komen met mijn optredens. En iedereen doet het er nog hartstikke goed op Als ik haar zie en Hele Ho. En ja, Later Zonder je hart is helemaal te gek. Dat blijft gewoon doorgaan. Die plaat kan niet kapot, lijkt wel. Ja, maar dat zijn wel liedjes die natuurlijk in je beginjaren zijn geweest. Toen je ja, nog niet die landelijke bekendheid had. Nee, dat klopt. Er zijn zelfs nog mensen die nummers niet kennen. Dat is nou het leuke ervan. Ja, Later Zonder je hart kent iedereen. Dat is een plaat uit 2007, ook alweer 3 jaar geleden. Maar Hele Ho, dat is natuurlijk wel een kroegkleiter geweest waarbij niemand wist dat jij het was. Nee, zelfs er waren een hele hoop mensen die verklaarden mij gewoon voor gek. Wat heb je nou een gek liedje gemaakt? Ik zeg, het kan wel een gek liedje zijn, maar het is wel een heel gezellig liedje. Het gaat nergens over, maar dat is net de kracht van die plaat. En zoiets verzin je niet elke week, dat is gewoon zo.